De mensen die komen met een eigen meubel. Al dan niet van Marktplaats of de kringloopwinkel of van Beppe. En die wordt zo ver gesloopt als nodig is. Soms hoeft het niet helemaal. En die wordt dan weer helemaal opgebouwd. Dat vergt heel veel tijd, dus het is een hele intensieve cursus. En er worden mooie dingen gemaakt. Het is lekker een beetje vreubelen emotioneel. Nee. Dit is geen vreubelen meer. Dit is, overstijgt het vreubelen. In hoge mate. Ja. Hoezo? Omdat wat er gemaakt wordt zo moeilijk is, dat daar kan je niet, dat is niet met vreubelen en kletsen. En dat vergt echt interesse. En dat je er zin in hebt om dat te doen. En ook om te weten van, goh, hoe zit zo'n meubel nou eigenlijk in elkaar? Dus het is geen vreubelen. Dus het is serieus ontwerp? Dit is heel serieus werk, ja. Maar met de nodige humor. Want dat is belangrijk. Ja. Dus een grapje meubel, maar leven het. Nee, dat is niet waar. Nee, heel graag grapjes, ja. En ben je wat tevreden over dit klasje? Heel erg, zeker, ja. Ja, Lena bijvoorbeeld is met 2 hele moeilijke stoelen gekomen. En ik vind dat ze er mooi uitzien voor een beginneling. Dus de juf vond je ook wel goed? Nou, je vindt die stoel moeilijk. Dus dan had ik wat moois voor maatje. Zonder dat ik wist dat het een hele moeilijke stoel weer natuurlijk, toen ik begon. Maar goed, ik had er een kleer. Die staat daar in het hoekje, dus dan moeten we nog misschien om te filmen, want die is al helemaal klaar. Dan moet deze natuurlijk minstens zo mooi worden. Ja. Nou ja, dan heb je een kleer en dan denk je een kleer, maar dan moet er nog een. Dus dan is het terugzetten. Ja, is het terugzetten? Het is wel terugzetten, ja zeker. Hoezo? Nou, daar moet ik geduld bij, hè. Gaat net zo vlug. Het leuke hiervan is ik nog niet eens voor mezelf. Dus ja, ik kom straks om mijn zoon. Oh, je zoon? Ja. Maar de stoel is wel roze. Ja, maar die had ik een vrouw, dus had ik zij haar kleur uitzocht. Maar het is ook wel een succes, want iedereen vindt hem mooi, dus we zullen het zien. Maar hij komt dus net bij mij een keer. Nee, nou, ik nog niet eens. Nee, dat ik nog niet eens. Maar goed, dan ging ik ze nog naar op bezoek en dan geniet ik er weer even van, hoop ik. Hè? Zo doen we dat. Nou, we zijn in 61 jaar van jezelf begonnen. En eerst met tegels zetten. En later door in de 80 jaar ben we gegaan met de tegelverkoop. En dat ging heel goed. Maar jij bent toch al lang met pensioen? Ja, ik ben bij 64 mee opgehouden. Maar wat doe je hier dan nog? Nou, een beetje voor hobby. Ik doe natuursteenwerk ook wat. Maar ja, dan ben ik net zo heel betiet. Als je nu ook een uur heen en dan wat koffie drinken, dan na de koffie, dan ben ik een paar uur aan het werk voor hobby. Hij wat bedijn. Want ledigheid in de duivelse oorkussen zit. Is dat net? Het is een familiebedrijf, ja. 3 zonen en een schoonzoon. En de dochter helpt mij. Nou, die hinder wel nog doen. Dus, ja, dat is ze gegroeid. Ja. Ken ze het wat?
Dacht ik wel. Ja. Ja, ik ben moeilijk ermee. Hè. Ik vind het heel best. Je moet er net te vol met hun bemoeien, met de zaken. Want als het verkeerd gaat, dan daar leren ze van. Hè. Maar is het net moeilijk om je er net mee te bemoeien? Nee, ik ben heel makkelijker in ik. Ja. Ben je de grutskop? Grutsk? Nee, dat is mijn aard net. Ja, gewoon. Ja, maar als je saai iets opbouwt, dan ben je toch grutsk? Ja, maar je grutsk wel, nee. Ja, wie wil wel mijn naam. Maar grutsk is een woord dat is een beetje meer dan een beetje... Nou ja, dat is een beetje verheven, hè? Ja.